Ferdinand, jij bent voor ons op weg. En waar ben je op dit moment? Wij zijn op het moment in Dokkum. En dan gaan we op zoek naar nummertje 45. Daar wonen mevrouw en meneer Joustra. En we krijgen eerst natuurlijk even het belmomentje. Duidelijk hoorbaar. Dat is een mooie ouderwetse. Ja, mooie ouderwetse. Nou, het moment suprême. We hebben hier een heel mooi pakketje met oliebollen. Goedemiddag, meneer. U staat naar een schaal te kijken. U denkt, waar komt dat vandaan? Ja, denk het, ja. Wat is uw naam? Joustra. Nou, uw vrouw komt dan naar beneden. Die denkt, hé, er komt weer iemand aan de deur die komt wat verkopen. Ja? Nee, we komen wat brengen. Dat is wel heel mooi, hè. Dat is veel mooier, hè? Ik zal mijn vrouw even geven. Ja? Nou, ik krijg het wel weer terug, hoor. Ja? Ja, ik geef het gewoon weer terug. Ja, hartstikke lief, hoor. Wat brengen wij? Hallo. Dag. U bent dan Renske Joustra. Ja, zeker. Ja, dat ben ik, ja. Wij hebben een brief gekregen van uw dochter. Oh, van Azali. Ja. En die zei dat u vreselijk lekker kon koken. Ja, ze hebben hier 3 weken lang gegeten. Nou, wij komen ook eten. Nee hoor. Oh, dat mag wel. Dat mag gerust. Dat mag. Daar zijn we niet een hond in, hoor. Maar omdat ze gingen verhuizen, heb ik het aangeboden. Ik zei, we kunnen niet meer helpen te schoonmaken. Daar zijn we te oud voor. Dat kan ik niet meer. Gaat de leeftijd, daar gaat het niet meer mee. Nee, maar ik zeg maar... Je moet ook wel binnenkomen, hoor. Ja, jullie mogen wel even binnenkomen, hoor. We mogen zelfs binnenkomen. Gaan we even naar binnen? Ja, natuurlijk gaan we even naar binnen. Deze mensen die verdienen wel een zetje in de rug in de vorm van een lekker oliebollenpakket. Nou, wat fijn, ja. Nou ja, ze heeft zelf ook heel wat meegemaakt. Want Ellie had zelf, is ook ziek geweest. Die had kanker, borstkanker. En we hadden 2 jongens verloren. Dat zijn die 2. En alles bij elkaar. En dat was een paar jaar terug met de kerst. Nou, allemaal heel vervelend. En natuurlijk, het verdriet dat blijft. Maar we proberen dan weer voor de andere kinderen door te gaan. Hey René, het is een heel verhaal. We gaan het er ook niet helemaal uitgebreid over hebben. Maar het oliebollenpakketje is weer prima terechtgekomen. Dat wou ik zeggen, die is de mooiste plek daar. RTV NOS.